jij bent wel heel vroeg al hier. Ja, ik ben inderdaad al. Ik was hier al om een uur of 11:15. Ik bedoelde meer gewoon een maand te vroeg. Oh, dat bedoel je? Ja, nou, dat ook. Ja, klopt. Jij bedoelt op mijn jubileumshow die ik op 6 november hier in Hardes Plaza ga doen. 25 jaar Danny Nicolai. En ik had zoiets van, ja, dat moet toch wel een feestje gevierd worden als je 25 jaar redelijk overeind blijft in dit artiestenvak. Dus ja, de Hardes Plaza gaf mij de mogelijkheid hier dat te gaan doen op 6 november. Dus iedereen die wil komen is van harte welkom. Even naar de website gaan, je aanmelden en dan krijg je gewoon je gratis toegangskaarten voor dit evenement. Dus het is geen entree, gewoon een hele leuke middag op 6 november. Wat kunnen de fans dan verwachten op die avond? Nou, natuurlijk Danny Nicolai, die zich van de twee kanten zal gaan laten zien die middag. Hoe laat ik nog even een beetje in het midden. En natuurlijk heel veel leuke, verrassende optredens. Ik heb een beetje gekozen voor wat iets andere opzet. Van alleen maar heel veel collega's die zingen. Ik heb nog een paar leuke verrassingselementen in de show zitten. En er komt nog een big surprise act. En een klein tip van de sluier dat ik ook nog een hele leuke act heb uit Amsterdam. Van Karin Lafleur. Die moet je echt gezien hebben. Dus kortom, iedereen moet komen. Iedereen moet komen. Echt iedereen moet komen gewoon, ja.